in 1964, toen ben ik naar mijn oom gegaan, want een paspoort krijgen toen in die tijd in Marokko was moeilijk. Je kunt niet zomaar een paspoort krijgen. Toen ben ik naar mijn oom gegaan, die woont toen in Melilla. En heb ik hem eigenlijk zo'n beetje wat gesmeekt en gevraagd dat hij voor mij een paspoort zou bezorgen, helpen. Dat heeft hij gedaan. Toen ging ik naar het platteland en om mijn moeder afscheid te nemen van mijn moeder en mijn vader. Ja, mijn moeder, dus ik ben de laatste kind, dus de laatste zoon van mijn moeder. Het was heel moeilijk, die was aan het huilen. Ik had een tas met een handdoek. En ik meen een broek en een hemd. Meer heb ik niet. Ja, in februari ben ik vertrokken. Met bestemming naar Duitsland. Want in Nederland was toen nog niet bekend bij mij. Met de boot naar Malaga. En Malaga met ik met de bus naar Barcelona. En van Barcelona met ik met de trein naar Frankfurt. Van Frankfurt weer naar Essen. Als ik aan stations bijvoorbeeld, treinstations, heb ik nog nooit gezien in mijn leven. De eerste station was Barcelona. Toen zag ik, ja. En toen zag ik de treinen heen en terug. En het is één geluk dat ik op school ben geweest, dat ik kan lezen. Ik vertrok uit Marokko met 500 dirham. Dat is nu 500 dirham, dat is nu 50 euro. Daar heb ik de boot van betaald. Daar heb ik de bus van betaald. En de trein tot Essen heb ik van betaald. En ik had nog iets van 11 of 12, 12, 13 mark nog over. Ik had in Duitsland en Essen een broer voor mij. Daar ben ik bij hem gegaan. En daar heb ik gezocht op de mijn of ik kan werken, maar die hebben daar geen mens nodig. Dan hoor ik dat inderdaad hier in Heerlen ook mijnen. En dan kwam ik terecht op de Dam. En daar heb ik hier rondgelopen, zeg maar 12 dagen. En ik heb gehoord dat er Oranje Nassau 2, de mijne, heeft mens nodig, daar ben ik gaan solliciteren. Ja, en daar ben ik aangenomen.